Introducing to ya the Get Ready sound system. Marjolein, zal ik ooit je vriendje zijn? Huh? Hadden wij een Vlaamse boysband? Is that Get Ready? Is that Get Ready? Je betovert mijn hoofd tot ik het noorden niet meer vind. Je doet me rennen en spartelen en ellen als een idioot. Laat ze zeggen wat ze willen, aan hun raad heb ik een broertje groot. Iedereen! Marjolein, zal ik ooit. Koen! Wat Koen? Ah ja, Koen. Oh my god, wat hadden wij aan? We zagen er precies Michelin-mannetjes uit. Ik wil met echt oprecht excuseren aan al die mensen wiens ogen wij hebben gepijnigd. Want deze kostuums zijn eigenlijk wel volledig uit den boze. Zeker als je weet dat het midden in de zomer is. Marsmannetjes, de maanlanding. Alleen voor te groot, dat was nog iets voor mij geweest. En het kan me niet schelen, Marjolein, of je een man hebt of niet. Hij kan nooit die spieren en talenten hebben die je hier ziet. Je trekt me. Ja, ik weet heel goed wat we nu zien, dat is namelijk een heel groot probleem. Dat is Get Ready. En onze dochters, die waren maar als kind smoorverliefd op alle vier. In het nummer Marjolein zingen wij dus over een meisje, Marjolein. Zal ik je vriendje zijn? En een gayblad, een handblad, heeft daar toen ons op aangesproken en zegt van hey jongens, wees eens eerlijk, hè? Wees eens een voorbeeld. Jullie zijn populair, wees een voorbeeld voor veel jongeren. Want dat klopt niet wat jullie hier aan het doen zijn. Jullie zijn de fans aan het voorliegen. En dan vraag je je af, moet je dan als ouder informatie verstrekken? Moet je daartussen komen? Moet je die kleine hartjes nog meer breken dan wat Get Ready al deed? We hebben gezwegen.